Het Limburgs Vastelovens Leedjesconcours, de allergrootste leedjeswedstrijd van Nederland, viert het 44-jarig bestaan met een bustour door Limburg. En die begint in Guttekoven, de creatieve toeshaven van leedjesmaker en oud-LVK-winnaar Guus Stijnen. Het LVK heeft een bijzondere kracht op het dialect en dat vind ik wel de grootste winst. Dat mensen in het dialect bezig zijn, want de wets, ja, dat hoef ik niet te vertellen, wat er met het dialect aan de hand is. En als je ziet dat zoveel mensen er ieder jaar mee bezig zijn, dan is dat een geweldige ondersteuning voor het dialect. Hey, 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 komt u mee, komt u mee, komt u mee. Hey, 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 komt u mee, komt u mee, komt u mee. Hey, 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 komt u mee, komt u mee, komt u mee. Hey, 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 komt u mee. Ja, laat ik zeggen, vroeger was het gemoedelijker. En tegenwoordig is het al de Moos-clip hebben. De Moos in de top 10 staan. En de Moos vermeld werden in de polls die er zijn. En ja, dat geeft mij eigenlijk allemaal een beetje te weten. Ik weet dat de avond weer gewonnen in 81. Dat een vriend van mij, die zat in de zaal. Die belde om in de buurman. Hey, Guus, hij heeft gewonnen. En de buurman de lag al in bed en zei, ja, wat heeft hij dan gewonnen? Ja, en ja, dus dat wist helemaal niet waar het over ging. Dus ja, het leefde gewoon totaal niet. En als de jubileumbustour onderweg gaat, moeten we het hebben over het begin van het LVK in 1976. 1, 2, 3, wat is het op de mokerij? Want de start is eigenlijk om te voorkomen dat die Hollandse carnavalslagers de overhand kon krijgen in Limburg. Is het op de mokerij? We zijn voor 18 en 19 jaar in de tijd, veel op stap, waar het toch overheersend Hollandse vastelovensmuziek wat gedraaid wordt. En wat hoort ze dan geleerd? Wat bleef? André van Duin? André van Duin en Brabantse leedjes die ook op de nationale televisie gebracht worden, dat wordt gedraaid. Worstjes op mijn borstjes? Onder andere ja, paarden in de gang. Geweldig. Dat is eigenlijk een goed nummer, paarden in de gang. Nou ja, meningen verschillen. Ja, vrij Bert Paulussen, cultuurwethouder van de gemeente Geleen. Die wordt bijna geobsedeerd aan alles wat met de Limburgs dialect te maken heeft. Ja, en zij is toch wel de voorganger geweest om daar aan te gaan doen. Maar het wordt eerste jaar wel een echte Geleense aangelegenheid. Heb ik het goed dat in het begin vooral qua studio hulp is gekomen van Johnny Hoes? Johnny Hoes heeft heel veel gedaan in het beginjaren, ja. Dat is raar toch? Dat wij als Hollanders zijn, die heeft de start gemaakt voor de LVK. Ja, dat klopt. Maar het is ook een ondernemer geweest. En hij heeft waarschijnlijk ook goed ingeschat dat er een nieuwe markt zich ging aandienen. En ja, het is prima dat het zo gegaan is in ieder geval. De eerste jaren was het LVK nog vrij onbekend en nog lang niet alle plaatsen in de provincie Noemedel. Leedjeschrijver Leon Volders uit Meersen, die was er vroeg bij. Voor hem moet een groot leedje meteen aanslaan. Eigenlijk moet het van een paar dagen zijn zo'n leedje. En dan moet het kloppen en dan moet het, en ik heb toevallig meer leedjes weer aan zijn ogen gekeken. Denk ik, jammer dat die nooit gedraaid worden. Dat zijn dus leedjes van bijvoorbeeld een prachtig leedje over teken zingen. Prachtig vond ik het nu. Ik ga zelfs nog het horen in het ogen. Wie je denkt, dat is een keer enige zeggen, het holt de jussen uit de finale. Of de voorrondes. En ja, dat vind ik dan fijn. Als het fijn is, vind ik het fijn. En als het niet fijn is, dan zeg ik het zo lang dat ik het toch fijn vind. Na 11 jaar ontstonden eigenlijk de allereerste problemen voor het LVK. Verkost dat tot een apart concours was in die eerste 11 jaar met die arrangementen enzovoort. Dat waren niet op te brengen. Plus, tot veer dus niet als LVK bij de luikers te komen, want we hadden het medium dus niet. En de ROZ die hadden dus wel het medium. En dan dat heb ik toen ook gezegd van jongens, je laat het mensen in het verken steken. Het LVK leep dus al vrij snel tegen financiële problemen aan, maar had eigenlijk ook een zender nodig om het volk te bereiken. De ROZ, de voorloper van L1, had er wel oeren op.
Heel weinig mensen kosten dat. Ik kost het zelf ook niet, of ken je het niet. En ja, toen dacht ik van Kritlek dat is goed. En daar heb ik toen uitgenodigd in een programma van Speulenteren destijds. En toen had ik al een plan klaar. Ik denk als we nog samen door de kroeg gaan gaan, dan leg ik hem dat vuur. Hoort je het bestuur, maakt het wel veel kleiner. En dan gaan we dus volgens de formule die ik toen heb bedacht, gaan we dat doen. En dat was het punt dat ik dat toen oppikte. Want ik denk, ik moet in de winter ook op zondag een programma maken en op vrijdag Speulenteren. Nou, dat gaan we doen en dat is toen gelukt. De helpende hand van de Limburgse publieke radiozender komt net op tijd. Want in 1984 dreigt het LVK failliet te gaan. Op een gegeven moment waren we dus door de provincie gewoon. Toen waren we in het Corneliushuis in Heerlen. En toen was het super echt slecht weer. Dat we dus 80 lui in de zaal hadden. En we waren dus afhankelijk van de entrees van de lui. Dus toen hebben we dus op een gegeven moment, hadden we, ik heb voor 2500 gulden, hadden we toen tekort. Toen heeft Bertha gezegd van, nou ja, ik leg dat even op tafel. En toen hebben we dus gezegd van, met Bertha, voor het jubileum, heb je een cent terug. En gelukkig heb ik er toen inderdaad die 2500 gulden terug kunnen brengen in geleen. En die heeft ze toen aan de kinderen gegeven. Maar dat was dus financieel was dus niet meer te redden om dat op die manier te organiseren. En dan gaan we nu laten huren Wim door is naar de finale op 6 februari in Weert. Programmamaker Alf Poel kreeg gelijk. Vanaf het moment dat de Limburgse radio achter het LVK gaat staan, is het LVK alleen maar gegroeid. De enorme impact van de regionale televisie, die moet dan nog beginnen. Had ze in de gaten van dit is echt iets voor de radio en later voor de televisie? Vanaf het begin, want ik kom uit de sport en ik gooi van wedstrijden. En als je een liedjeswedstrijd hoort, dan heb je er altijd een hoop kaal over, want daar is iedereen die er verschillende smaak. Dus als je dat doet, succes verzekerd. Hoe gaat het nu? Of heel hoog?